Welkom. Welkom op het Sjoekelaan. Beste mensen, je weet het. Als een keertje op het veld de haan opstekt, dan gaat het heen. Dat doen wij ook. Hier, in dit speciale theater, gaat het heen met een liedse keertsgeschiedenis. Een kwart oersjoch van de keertshistorie van 1853 aan de PC-finale van verliezen hier. 1853, 1883. Om 1853 heen binnen de mensen in Friesland wat moedeleers. Een minnetijd van de eerpels zorgt voor honger en oproer. Er is longziekte onder het vee en in Ljouwert en Snit stekt de cholera de kop op. De Kaslijns schreeuwen amper keertswedstrijden uit dat het spul maar de Lietse bal zit behoorlijk in een nederkleed. Er moet wat gebeuren. In 1853 komt een ploegje Franse ter Boargers in actie. Op initiatief van J.V. Becker jocht ze 5 keertsliefhebbers een commissie op. De letteren PC, maar boten Gosses Brunsma als eerste voorzitter. Het doel is om in Frenscher een jaarlijkse wedstrijd te houden. Het is de start om op een orenwijze wedstrijd te organiseren. De keertspartijen binnen dan net alleen meer in handen van de Kaslijns. De eerste PC wordt houden op 9 juli 1854. De dag 8 betoeren om mij en de prijs van 12 de man gaat naar Pieter Riepma, Riens Intema en Willem Boersma. Een stuk boeter in de brei. De partij wordt houden dat het Sint-Wurg oud kaatsveld gaat bij Zaakstraatbregen. En een traditie is ontstaan. In 1856 verhuist het Franeker kaatsen naar het Sjoekelaan. Een paar keer gaat het net terug. In 1859 heerst het door een pokkenepidemie. En in 1866 is op een ei de cholera de grote spulbrenger. Maar in de jaren daarna komt de keertserij in de lift. Op het dorp wordt keerts dat er merken vierd wordt. Het is een volksvermaak puur zang. Op en om het veld is het een drokte van belang. Riens Intema, Pieter Boukes en Pieter Ulbes Riepma winnen in 1858, 1860 en 1861 de PC. En Jan Bochstra wordt in 1880 voorzitter. De meest succesvolle speler in de breekeertser Auke Miedema van Slijns. Hij wint 6 keer achter elkaar de PC en letter nog eens 2 keer. (1883) Njontje Trekje. Het draverij en zwartje voor een belangrijk volksvermaak. Er gaat een soort hield in om. Gokkerijen bij de roes. De prijzen worden vaak beschikbaar gesteld door de Kaslijns, lijkt als dat ook bij het keertsen nog het geval is. Omdat er zoveel hield in omloop is bij de draverijen, besluit de PC-commissie dat het prijshield bij de PC ook wel wat omheen kan. De grote keertspartij op het Sjoekelaan moet een belangrijke en speciale feestdag worden. In 1878 binnen er al zo'n 1500 taskagers en dat tal beziekers rent in de rent van de jaren stadig op. Onderwielens worden hier en daar keertsverenigingen opgericht. Balzet is in 1884 de eerste. Dezelfde Auke Miedema wordt in 1883 de eerste koning van de PC. Riens Koopmans volgt het 10 jaar later Jan Bochstra op als voorzitter. In 1888 binnen er trouwens de eerste internationale contacten naar de Belgen hier op bezoek te komen. Maar het jaar 1897 is voor het keertsengericht nog belangrijker. Op initiatief van Willem Westra wordt de Nederlandse Kaatsbond, de NKB, opgericht. Geerwerking is in biert wordt en de roege kanten van het spul moeten bijschaafd worden. Hij krijgt stiepen van Jan Bochstra en is ons in deerta in 1923 een tige actieve voorzitter. Westra pleit het voor training, beschaafde omgangsvormen en een verplicht keertskostuum. In hetzelfde jaar 1897 wint Jan Reitsma senior alias Jan Tulp voor de tweede keer de PC. 2 jaar later wordt hij koning. Hij maakt het van het keertsen een simmerberoep en is betijden een hele wieke van huis. Reitsma is een Forense met een heel goede opslag en een groot tactisch inzicht. Hij wint nog een keer de PC, 3 keer de bond. Njontje 3 is een belangrijk jaar voor de jongenskeertserij.
Jongvrouw Clara Jacoba barones de Vos van Steenwijk stelt geld beschikbaar voor de jongenspartij in Wommels. Littens wint de eerste gouden klokjes en de traditie van de Freudepartij is ontstaan. In 1910 werd de eerste Jong Nederlandpartij verkeerd, maar de Bondspartij en de PC erbij ontstiert er een saneemd klaverke fjouwer dat ons nota toch een stuk of 10 keertjes woen is. Njontje 1945. De dreiging van de Eerste Wereldoorlog hing het boven de Keertsvelden. Uit de kranten is te vernemen dat er noordelijke tijden aankomen. Omdat België jeder bezet is, krijgt ook Friesland te krijgen met een stream vluchtelingen. In Gasterland worden deze mensen onderbracht in barakken. Om haar een wat tijd verdriel te gaan, neemt Willem Wester het voortouw om keertsballen beschikbaar te stellen. Zo worden deze Belgen hier al gauw actief in de Friese keertsport. Een van haren, August van Lierde, wint de PC in 1916. In 1917 wint er hem weer en no met 2 Belgische maten en wordt August koning op een PC. Zo is het in de eerste de tijd van de Belgen, Brink en de boeren. Reense Brink is een keertsende dominee. Later wint Theerde Zielstra, de primus inter pares in de tijd, trekt het gouders maar de boeren en de hazes. Want die kan er ook wat van. De bjuste baardelijke meester Bielsma wordt in 1929 voorzitter van de PC en blijft dat om 1973. En in 1915 wordt er in Haas een demonstratiepartij vrouwelijkskeertsen houden. Het betoer van Tettero, Theerde Zielstra, Klaas Kuken en Its Jousma van Dokkum is 4 waar het beste trio in het interbellum. En de koningsbal van de PC komt na de wedstrijd Friendship net uit. Maar de jongste koning, Hubert Westerhuis, amper zandje hier, fietst in 1918 maar de bal om een nekken naar Littens, om hem ons in huid en mensen te litten. Hij wist niet beter als het wie een wandelbal. Plenty bijnamen keerts op de velden. Dan een koekje, de speaker, tuut en de zuurtje-drinkers. Er binnen 2 iets Raukema's, iets van Haas en iets van Wommels. En de derde iets is die van Dokkum. Poetsen is verbeen. De heup moet net beroerd worden. Maar dat is min te constateren. Schorsingen binnen Gaurus het geval en dan mis ik gewoon keertjes gans inkomsten. Vanzelfs mocht er echt net patten en omkocht worden. Maar dat er in een minnetijd Gaurus partijen kocht en verkocht binnen, is wel wis. 1945, 1973. Na de oorlog komen een soort mensen uit de Keertsvraat net op een velden waarom. De tjustere tijd had zijn sporen achterlaten. Maar in 1944 komt alles al gauw weer op gang. De Keertsvelden staan weer vol, het publiek wil hem zo gauw als mogelijk losmaatje van de bezetting steeds, zal ik het wel. Ommers, fietsen worden net meer stellen. Jongelui hoeven net meer onder te doeken. De poep is van de tenten, zo is dat. Het is Safir, baas in eigen huis. De wederopbouw zet u dan. Het Keertsboom wordt in 1947 koninklijk en heet daarna KNKB. Het is de tijd van de bijnamen als de Haansjes, Proppie, de Staaf, het Kanon en Bullen. En vanzelfs de Lange. De periode na de oorlog is die van de Lange Hazer Hotse Skuul. Hij is een allround keertser die wint wat er te winnen is. Hij is als een groot tacticus jaren de meest succesvolle keertser van alle tijden. Hij keert stond 1922 daar en bij hem verdwijnt de laatste lange keersbroek van de velden. Skuul wint 18 prijzen op een PC en wordt 3 keer koning. Hij wint 6 keer de Bondspartij. Dat koningsschip is op een stuit trouwens in discussie. Tine Santema weigert hem op een PC van 1961. Nog een volle reprimande van een maat liet er hem de bal toch nog om een nekken heen. Het is echt de tijd van Tamme Veldstra. De bader Metzler wint nou krijgt 50 Jolien de PC, maar Johan van Zeist en Johannes Westra. Deze bader atleet, hij maakt het eigenlijk als keeper, leper en hutrieder furoren, wordt dan de koning van de partij uitroepen. Hij is de perkspeler die zodra de bal rekt, hey daar, roept. Hij weet dan al dat de bal 4 uur de boppel in de del komt zitten.
In 1973 hing het meester Bielsma voor de laatste keer de koningsbal om een keertje zien nekken. Dat is die van Sjouke de Boer, de opslagger van de Hege Saaiers diep achterin. Likwijls prinses Beatrix docht het in stee van de voorzitter vanwege het jubileum van 120 jaar PC. Zij en prins Klaus rennen die dags nog gewoon zonder zichtbare bewaking over de voorstritten. En het keerspubliek is enthousiast. De onwijzigheid van Beatrix steert misschien wel voor het feit dat het vrouwelijkskeertsen toernooi hield niet meer voeten onder het gat kreeg. 1973, 2003. Het is de tijd van flower power en all you need is love. De bewustwording van maatschappelijke zaken speelt in het land. De mensen willen inspraak. Lang hier is de moorde, ek op het keertje. De van vieren slaan van master op en een geweldige generatie keertjes maakt het furoren. De keertserij zit in de lift. De pc is in die tijd altijd finaal uitverkocht en de mensen binnen op een heel beleid met een toegangsbewijs. Het vrouwelijkskeertsen bevrucht een definitief plak op velden. In 1976 wordt de eerste vrouwelijks-pc gehouden. 2 jaar later is de première van de Bondspartij en Lia de Jong wordt de hotse van het vrouwelijkskeertsen. Ulba Hannema is in 1973 voorzitter van de PC geworden en onder zijn bewaard komt de PC in betrouwd financieel vaarwater. Na 20 jaar wordt Hannema opvolger door Jan van der Meij die in 2008 de scepter zwaait. De eerste sponsoring is een feit. De eerste klasses krijgen een grote F op een reg. De KNKB en de CFK worden ingekeerdsboom en dat krijgt een eerste directeur. Zonder mis het tijdrek van Sake Saakstra en Piet Jetse vader. Te jaren winnen zij 6 keer de PC. Maar de achterinsen Dirk Talsma, Flip Solsma, Tjesse Wallendal en Johannes Bronsma. Sake, Piet Jetse en de Brand winnen in 1982 maar liefst 16 van de 20 vrije formatiepartijen. Bronsma houdt in dat jaar 98 prijspunten, een record. Faber passeert in 1990 Hotse school en komt bovenaan in het klassement van alle tijden. Maar door de bouw van de treinen wordt het indoorkeertsen tien populair. En het patroon Erik Seerden, Reense Bleker en Thomas van der Meer wint in het begin van de 90er jaren 3 keer achter elkaar de PC. In het laatste decennium van de vorige eeuw veroordeelt het keertsen. Directe winst wordt het credo. Door de nap en een verwoestende opslag is er amper meer tussen gespeeld. Zitbal, boppen, boeten, voor en kweer. De nap, wie er altijd al, maar net op grote schaal. Want lang net elke inkoerder moest slaan. De grote ommezwaai komt in 1979 als Tjesse Wallendal, maar gewoon als een plaat in een move in de finale van de PC de ene naar de orenbal de voorstritten optiggelt. Wildgroei, maar eigen makken nappen van stikke spatschermen beheerst het spul waar de lietse bal. Er wordt ingrepen, wantekeuringen, streng en net streng, voor en zin. Het verhaal die je terug. Ik maar de wizin en de keers.
2003 wat is een afstand. Hoogconjunctuur. Alles kan en alles mag. Er is weer nee te keren. De tijd is meer jocht op het individu en de manuscript zijn wat minder. Het touwtje is uit de brievenbus. De sponsoring wordt een hot item. Al keertsen is heel te vertjenen als die in de top zit en goede maten aan die biest. Jonken het keertsen binnen er ook een heel protte oorzaken dat jonge mensen harren met de wanden houden. Het keertsen stiert als haatvermaak al lang net meer bobhoorn op een list. Kiezen voor het keertsen is voor de echte leefhouders. In 2005 neemt Keertsen Friesland afscheid van Hotse School met een indrukwekkende betinking op het zoekelon. De reus van Haas en het meer. Maar zo om de eeuwwissel heen is er een nieuwe reus. Chris Wassenaar van Minnetskeer is een tal jaren letterlijk en figuurlijk de grote man op een veld in de provincie. Het vrouwje Keertsen wint om populariteit en Afke Hielkema helpt in haar reusachtige carrière meer als 800 prijspunten. Minne Dijkstra werd in 2008 voorzitter. Hij bleef dat een jaar als fjouwer en werd opvolger door Johannes Westra. Zo'n verliezen jaar hing het iets Hellinga de prijswinners de kransen om. Na een periode van luxe voorwerpen in alle soorten en maten, van horloges, fietsen en valen, werden er correct als 100 jaar lien no meestentijds heel prijzen verkeerd. Op het veld is de opkomst en de dominantie van het parcours Gert Anne van der Bos, Teke Triemster en Daniel Iziger te zien. Een parcours om van te genieten. Met Triemstra als primus inter pares winnen ze onder andere de prijs op het Modderfestijn op het PC in 2010. Het parcours wint het ook in 2011 en 2015. Het perk wordt een meter breder. Er komt een kunststof een bal. Een tal jaren wordt er scheef opslaan en de ranking bepaalt de list. Het napverhaal is en blijft een never-ending story. Zolang ter keerst wordt, zal er sjoemelen, prutst en googelen worden met het gewicht van de wand. De nap is als doping in een keertsport. Het maait net, maar elke een pielt en prutst er mee om. En dan is er de finale van Vlietnier. Wat een flaters, wat een prachtige slag. Wat een spanning, wat een sensatie. Alles aan de hand. Goelen en gejuich. Een partij om nooit te vieren. Het keertjes het sprong iepen. Het perk. Het perk. Daar stapst er moedig in. Daar loekst de wand strak om die haan. Wat strakker nog? Daar vliebest. Alles onder hang. Een tikje in de kont. Die maat stiet achter die. Eerste stilte. Vierste spanning in die leer. Do sjochst. Do wachtest. Net denken aan huid. Om mem. Om paken bij de opslag op de banken. Om paken maar de eigen ticht. Do eerst het schroeien van de bal. Do eerst die waard. Do slagst. Do valst. Do ropt. Do raast.
brood. Wijs is een hey daar, hey daar, hey daar, hey daar. Voor alle meisken, jong en oud. Wijs is een hey daar, hey daar, hey daar, hey daar. Uit alle mannen die er loopt. Wijs is een hey daar, hey daar, hey daar, hey daar. Heden tijd had je school. Wijs is een hey daar, hey daar, hey daar. Weten dat zit die nu met. Wijs is een hey daar, hey daar, hey daar, hey daar. Waar wij een pieter met. Wijs is een hey daar, hey daar, hey daar, hey daar. Dit is iets wij, want het zal leven. Hey daar, hey daar, hey daar. Jong is het feest, het is te beleven. Hey daar, hey daar, hey daar. Hey daar, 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 hey daar. Dames en heren, beste meisken, de PC. En scheidsrechter Hendrik Swering, die naar allen op het tinte te Sjem binnen. En de commissaris van de koning, die ree is om een mooie gastrol op hem te nemen. Vind ik hartstikke mooi. Dit is de eerste slag. En Nicky Boeten. De bal van Bouke Triemstra. En dus ben de eerste punt van het toer van Jelle Atema. Misschien het waar. Als Jelle knap de bal ervoor had en Hildebrand het in principe vaak heeg op achterin. En dan heeft voor elke parkspeler dat moeite om daar om te gaan. Zo, lekker beginnen. Ja. In de fjouwer. De hartstikke Hildebrand is het, maar Heidsma die kan dit wel. Heidsma. Eerste Ja. bal poppen. Dat ben ik mooi. Zo. Onderhands, hè? Kom maar, Zuiden. Kom maar, Ja, natuurlijk. Nummer 2. Ja, zo hoeven net. Zo hoeven net. Zo mooi. Zo mooi, dat is wel een verschil. Zo. Oh, Nou, nog maar linkerhand uit en het zelf. geeft toch weer rond. Ja. Dat is toch leuk, hè? Nou. Hij is de verrassing van de dag. Zij binnen de verrassing van de dag, Nauta. Hendrik Koortstra, mooie de bal achterin bij Hellebrand. Zelf. Waarom, maar Koortstra Maar je zullen we... maar je dat doet hij goed. Eerst net voorbij, speelt er nog bij Bron in het perk. Dat doet hij keurig. Belangrijk moment. Heel later maar. Op één keer beslissen dit. Op zij klikt. Nou, ben een goeie opslag. Ja. En de Sipol! Vliegend op, jongen. Geweldig. Skin het waar, maar de doel van Jelle Atema. Hier begint het mooi. De bal. En de bal is alles voor mij. Altijd al. Ik wil alleen nog maar mijn bal watchen. En gewoon wat is gewoon verveelde mij samen. Uw spaken wie een keetser. Uw huid is een keetser. Mijn grote broer is een keetser. Dus worden partijen bepraat. Kansen besprutsen. Je haast altijd onder eten.
Dat werd dan niet geregeld koud. Naait er betiert niet. En uw mem die docht ek mij, die weet er eens nog meer van als uw huid. Wij gaan altijd met de hele familie naar de hoofdklassewedstrijden. Machtig mooi. Ik zocht naar de acties op het veld. De bal die het oer de boppen vleenen. De prippers. Het hinnen en wegslaan in het tussenspul. Ik jaar het roppen van de keertjes. Eruit en boeten. Voor en hey daar. Het liefste zit ik op een bank op een boppen. Het dicht bij de keertjes. Zocht daar de bal uit het perk mooi op die haar kom. Oh, dan viel het krekt als mooi dorst. En dan wil ik wel omheen springen om ze te keren. Ik wil de bal vielen. Hij mag dwaan wat ik wil. Ik wil de baas over hem wijzen. Alles wat op een bal liekt, wil ik onruitje. Dus joch ik baaien onder struik. Appeltjes onder een beem, stintjes op het Sjerkhofspaad, dan binnen dat bal. En ik sla ze de wereld uit. Ik heb altijd een keertsbal in de boezen. Die van uw spaken laat in het laat. En daar mag ik net aankomen. Maar stoepenkriet has samen een perk op het dik. Dat is los. Oeren, mooi bal ik maar mijzelf bij Ustje in de morgen en de garage door. Oefen je. Alle dagen. De onloop van de opslag. Het onrinhupke, de bal opgooien en het zin onslaan. Een vast ritme. Kist het onleren. Het moet een vloeiende beweging worden, zoals het heet. Ek bij het uitslaan. Sjoch maar naar Teke Triemstra. Die kent dat. Het teken is een mooie keertser, zoals het heet. De bal moet bij het uitslaan terug de hand raaien. En dat kun je echt leren. Als de bal goed trekt, is verneemt ze net eens. Echt niet. Het kind flink zeer waan als het hem net goed trekt, dan krijg je een blauwe boede in de hand. Dan kun je een paar dagen net keertsen. Ik wil het nooit verliezen. Nooit. Gewoon jongens, luid ze gewoon als zij verliezen en dat snap ik net. Want ik jou het nooit op, nooit. En als ik verlies, dan ren ik even voort, want anders begin ik misschien te janken. En ik wil net uit laken worden. Dat nooit. Letter wil ik krekt zo opslaan als Tjesse Steenstra. Bij hem gaat het als vanzelfs. Nou, hij kan een hele partij wel alleen winnen als het mat. Of Gieselje als Gert Anne van der Bos, die slacht het hele perk om. Hans Wassenaar, die kent alles goed. Ja, had het klaverke fjouwer al. Oh, dat wil ik letterlijk. Keertser worden is mijn droom. Ik voel wel dat ik 18 weer. En dan koek ik los in de hoofdklasse en dan jaar ik bij de 30 beste keertsers. En dan kom ik met de pc op de televisie. Ik kom erom, meisken. Hey daar! Een bal is een bal is een bal. Hij rolt en stuit het oeral. Je mees kan hem keren. Je mens had een chin. Van Boatjen is hij het begin. Elke bal had een ritme. Elke bal is muziek. Loerdavond toch het publiek. Een bal is een bal. Elke bal is uniek. Een bal is een bal is een bal. Hij rolt en stuit het toeral. Je mees kan hem keren, je mees had een chin. Van Boatjen is hij het begin. Elke bal had een ritme, elke bal is uniek. Loerdavond de droge publiek. Een bal is een bal is een bal is een bal. Elke bal is uniek. Sla die bal, keer die bal, jij die bal erin. Knal die bal, ving die bal, stuur het door de wien. Haroe Bombay. Een bal is een bal is een bal is een bal. Haroe Bombay. Hey! Voetbalveld, korbalveld.
beelden in het net of troddenkoer. Basketbal, vetterpolo, vetterwillen, avontuur. Barcelona, Man United, Droegenhammer, PSV, Vreulen, Soekeloon of Belsen, Tiemstra, Wassenaar. Hoi! Belgen, Basken, Frozen, Friesen, lees je bal ooit door de kant. Litte broezen, litte zie, door de douchen op de wand. In het berg dan voor de dingen, voor de poppen hemel heet. John op ringen, ja een stuitje, in de sterren in de steeds. Lietse keertbal, plus de beker, dus wonder in de tijd. Mijn toezen namen voor die nemen, die bezongen in een lied. Een bal is een bal is een bal, hij rolt en stuit het door aan. Je meest kan een tering, je meest handje, van watsen is hij het begin. Een schroeier, een stroeper, een kokje, een piek, een pripper, een broeder, een schieter. Soms het voor, soms het boek, een kweerslag. Wat een gemieter. Een speel op een knapper, een voel op een pik. Door kisten en tieren, dat loer, dat dik. Een trapper, een spotter, een raket. Een bal is een bal is een bal is een bal, hij rolt en stuit het door aan. Je meest kan een tering, je meest handje, van alles is hij het begin. Hikken, rekken, achteruit, zoeken, zinbal, bompen. Boem, voor, krijgt in, krijgt u, Schimbeline, schoppen. Skraven, onwest, twakelik. In de verte, jazzmuziek. Drijfspeelgelijk, door hinnen, geweer. Doost die stoppen weer. Een bal is een bal is een bal. Hij rolt en stuit het door aan. Je meest kinderen keren, je meest handje. Van watsen is hij het begin. Elke bal had de ritme, elke bal is muziek. Bloedavond te droge publiek. Een bal is een bal is een bal is een bal. Elke bal is uniek. Sla de bal, keer die bal, jij die bal heen. Knal de bal, vind die bal, stuur de door de wien. Harde Bombay, harde Bombay. Een bal is een bal is een bal is een bal. Harde Bombay, hey! Hoppa! Zit erin. Zo. Veel later, maar die stiegen er op heen. En rustig bij Bram. Dat hebben we gekeken toch Disseman, Hendrik, of toch Bouke Triemstra. Hier nou achter de ring, tussen is een knappe bal. En ik doe het je van helemaal Visser. Maar hij staat tegen de bal waai. Hij staat te vol links. Ja, hij had er wat geluk. Ja, en dan krijgen we dan hetzelfde Jan Dirk scenario. Dan alle Jan jongens, dan mag je hem deze pakken.
is een groot gat, ja, in het perk tussen de beide mannen. Alian Anema tot het nou van zijn toer. Ja, cruciaal. Prima. Hij zit de hele dag al door de kist en hij is nou ik de man die afscheid neemt van het kisten. Ja. Ja, voor een dag. Ja. Ja, de familie uit de nek. Hillebrand Visser. Daar, Heeg, 4 achterin, ja, Versels, logisch. Maar dit keer is hij van koord. Ja. Bij de rood was hij. Bouke Triemstra. Hillebrand Visser slaat hem goed uit. Kan hier het er niet worden? Ja, maar goed keer trouwens. Ja. Wat mij betreft de nog van deze dag. Ja, laat hem maar. Het blazen en het ademen van het ziekhelingen van Bouke Triemstra. Die de druk nou wel even viel. Zijn keurig. Laat de omslag van Hillebrand Visser. Ja, ze staan al eerder op, hè? Nou, ze staan al eerder op. Slagen maar een rekker. Slagen maar een rekker. Sheriff. Ja, sheriff. Dames en heren, de prijswinners van de PC van 2000 Sontjen, Bouke Triemstra, Alian Anema en koning Hendrik Kootstra in uw scoots op sokken. That's rolling, keep the doggies rolling real high. To rain and wind and weather, hell bent for leather. Wishing my girl was by my side. All the things I'm missing, good fiddles, love and kissing. When at the end of my ride, hit 'em up, pull 'em up, hit 'em up real high. Dames en heren, beste meisken, tijd om het keertsvuur aan te steken.
Dames en heren, beste meisken. Us gastspeler van de Joen, de commissaris van de Koning, Arno Brok. Beste keertsvrienden. De twillingtoren binnen deze week het van. Keertsfeest in Frenscher. En liek als bekend staan de treienmansterke patoeren van de Grutte Partij op Waansie op scherp. Treien vuren banen. De Frensche Keertswieke 2018 is los. Ljouwert Friesland 2018. Olve steden. Olve nije fonteinen. En vanzelfs zit er ook in de oude academiestad. Die hier in Frenscher symboliseert de zinnen, de mannen en oren planeten. En soks past al heel bij het planetarium van IJzer-IJzinga. Dat hier zo'n wichtig plak in de stad inneemt. En likwijls een protte mensen zullen bij het zien van die roene farmen al gauw associatie hebben met de keertsbal. Het leren baltje volt maar koeien hier. Dat ek al eeuwen net uit Frenscher waai te tinken is. Een echte keertsleefhouwer zocht overal een keertsbal in. Een jippeltje, een stjerappel en, waar we het ook wel, in 4 planeten. En overal wordt omskeerst. Dus waarom net on het firmament? En het verveelt nooit. Troch alle tijden hinnen en roen om op de wraad, doen ze het en stuit het baltje nog altijd in de hoorn. Een lieds, maar prachtig en benammen effectief instrument voor een sportieve en spannende strijd. Van man tje man, vrouw tje vrouw, patoer tje patoer. En net alleen de heren, maar ook heel de vrouw. En in oktober 2017 reisde het een Fries keertstingen begelijks naar Colombia. Om daar mee te doen om het wereldkampioenschap in keertsen. En 17 landen staan op een lijst. Een unieke uitwisseling tussen de verschillende culturen en een opstekker van de keertsport in het algemeen. In New York is het wolbol een hot item. Het lijkt het wel een beetje op squash. In die metropool staan zo'n 3000 keersmorgen om de populaire sport te beoefenen. In meer dan 30 landen is deze in- en outdoorsport een populair fenomeen. In Europa doch een 8-tal landen mooi bij het wolbol in organiseren verbonden. En ook in Friesland binnen op een soort plakken van deze keertsmorgenbaan beschikbaar voor de sporters. Er wordt enthousiast gebruik van maken, benammen troch de jeugd. Het slaan tjinnebal wordt een natuurlijke beweging en is zo ook een mooie omvolling op het gewone keertsen. Het Europees kampioenschap keertsen wordt de komende weken hier in uw eigen Frenscher verkeerd. Op bevoorstritten. En keertsers uit zo'n land doch on deze wedstrijd mooi. Friesland, Frankrijk, België, Baskeland, Valencia, Engeland en Italië.
En alle jaar nemen ze haar een eigen keertscultuur mee naar Friesland. Maar alles wat erbij is. Een mooi en nieuwsgierig onderdeel van European Sports for All Games. Dit in 2018 in Friesland beleven worden. Met kampioenschappen, wolbol en larks. De keertsport zwaagt voor strijd en spanning op de velden en vanzelfs voor meenschappelijk genieten van alles wat de verder alle jaar op en om de velden bad. Het keertsen jert bij us provincie. Het libbet volop. Het zwaagt rondom voor de specifieke sfeer die us zo eigen is. Op alle niveaus worden nog altijd partijen organiseren. En elke nien die het nog had om deze sport kan meedoen. In een soort huishoudingen is het keertsen een onderdeel van het bestaan. Bern van verschillende dorpen en steden zetten met elkaar op het keertsveld daar. De jeugd wordt oplaat door keertsinstructeurs, masters, huiten, broeren en omkes. Maar ook de vrouwen slaan op alle fronten in de keertsport voor master op. Familie en vrienden moeten elkaar met grote regelmaat op de keertsbanken om het veld. Men gaat in allerhande varianten met elkaar de sportieve strijd aan. Dwarp, tjen dwarp. Stad, tjen stad. Vrije formatie, trog elkaar lotsen, jongenskeertsen, famkeskeertsen. Maar hier, op het Soekelongen, hier wordt, zat elke nieuw weet, de ultieme partij van het ierhouden. De PC. En hier op het keertsveld, tussen het bolwerk en de oude Frentje te binnenstad. Een partij met een lange historie. Een partij met honderden winners en liekevolle verliezers. Alixa, duizenden verhalen. Een partij die ten hoogtepunt van het ier is. In het hart van mannig keertsleefhouwer. De vierde waanstje is de partij. De wedstrijd dat naar uitzongen wordt. En waanstje jit het weer om mensen. Dan binnen wij hier weer op het Soekelongen. Dan worden de vingers opstutsen en begint alles weer opnieuw. De tweelingtoren vertellen het dus. Hier en alleen. Hier is het keertsen. Hier rekt de bal het het. Hey daar!
rood. Ja, dat is boven. Hendrik Koorstra. Ja, Zuidwaarde. En normaal krijg je hem weer. Hier op boven, Jelle ervoor. Ja. Heen achterin bij de Koorstra weer. En Ja, ze pakken. blokkeert voorop je later, maar die net nog een opslag belangrijk is en is het nou dan ben ik in het tussenspel. Hildebrand weer. Achterin. De Koorstra. Ja. Richting de koppen. Ja. Hartstikke boven. Volgens mij heb ik meer druk en wat meer stress op de rollen van Bouke. Nee. Maar die wordt Goed op, ja. Draait waar. de keert even bij en dus draait waar komt ze weer. Voor. Ja. Schiet het daar voor Atema zelfs. Ja, best erin. Zitbal. Ja. Hildebrand Visser, mooie opslag weer. Heeg achterin bij Hendrik Koorstra. Ja, Kirsten. Sure. Zo Koorstra had Sterk, er hè? echt wel zicht op, hè? Nou. Het is net zo dat ze... Dit is heel Atema. Voorin bij Alian Nee, Anema. kom er Die zit net voor de Bobby, hè? Want Nou, wel. hij gaat geen redeneren en Nou. ik Koorstra geen redeneren. En dan nog wel een keer zo zitten, Boom. maar die wordt weer kijk boppen. Ja. Het is een punt van het doel van Triemstra. Zij is jou, hè? Prachtige partij. Maar ik giet wel even oor zoals in u stiet. In u stiet wie het een kwestie van klompen uit, sokken aan en keertsen. Zo ging dat. Klompen, lezers, wat schipperstrand en hier is een perk. Uw hele familie keertste. Het jaren erbij. Het ging als vanzelfs. Tot Grutte Germ en Lietse Ulke de Freule won, stie het dwarp op een kop. Het ging ze gewoon. Het wie nu helden. Ik weet nog maar iets, maar ik vergeet het nooit weer. Keertse. Alles nu en snijn voet. Onder de jongens en op de tweede klas. Prachtige tijd, van alles belibben. Leidje, goelen, leidje. Alles tegelijk. Het had me nooit wel loslaten. Hoe moet ik dat nou uitlezen? Alles zit erin. Winnen, verliezen, uitdagen, spanning, tactiek. Ik kom nou al 40 jaar alles na bij het keertsen. En had ik een enkele keer thuis bleven, zei de vrouw al gauw gaan, maar dat is zo rustig. Ik wilde gewoon heen, ik moet er gewoon bij wezen. Van mijn 12e jaar kom ik al op een pc. Als jongens lijnen wij hier voor de banken. Machtig. Eerst nog Hatse Skuul, Arp Hiemstra en Matten van der Leest. En Minded van der Weert die draaft als een tuig in door het veld. Overal heen. Op de fiets. Geen partij mist. Zo leerden ze het keertsen. Sjen en sjen en sjen en sjen. En erover praten, hè. De spanning, alles eromheen, de hele sfeer, de mensen. Het is oors als we oren sporten. Het had haast wat intiems, om zo maar te zeggen. Tja, het is thuiskomen. Een soort van familiegevoel en begrutte partijen en reunies is maar. Kost overal dezelfde meisjes in, de echte liefhebbers. Sjen en maar kon praten, hè? Haast het toe van alles en nog wat. Lebest voor een part mooi, maar haren besteen. En tegelijk is het heel vrijbloed. Het verplicht het dan niet. Maar het bij meestens ouderen die staan met veel steensjost. En soms komen ze net meer. Ziekte, ongemak. Elk dorp had zijn eigenaardigheden of aardigheden. Maar wat hebben wij een willen beleven op Haas bij de woensdagpartij. En al op even zitten we met mijn maten in de bunker. Man, wat een feest. Nou ja, zo zit er net meer, hè. Zo komt net waarom. Maar het speeltje bloot, daar kost ook net last van. Wat er gebeurt.
Eerder wat om? Stand, soort boeten. Ja, dat is je best wel. Je drukt er even meer om. Hij moest er echt onder terug als het ware. Goed, nog geen rijtje. Hendrik Koorstra. Net op boven. Nee. Hartstikke boven. Koorstra, ja. Ja, zo vierde. Bouke Triepstra. Achterin. Oh, ja. Ja. Moet Oeren winnen. Oeren goed. En dus goeie zit bal van Bouke Triepstra. Al zuchtend en steunend komt die. Ja, best op, ja. Geweldig. Hij wil het niet verder mooi tussen deze bal. Kijk hoe Jacob Klaas Eidsma hinder dat van is, hè. Fjouw 2. Wil het door hem binnenkomen. Mooi machine. Een keer dus nou in komen. Sterker nog, een keer in de finale op Fjouw is niet komen. Als dit goed gaat. Absoluut. Goeie simpel. Geweldig op. Goeie simpel weg van Jelle Hatema. Die net zoals de ene zien 10 voetslagen. Nou toch eventjes een mooie simpel levert. Harlingen, woensdagpartij. Nou ja, het zal wel. Wij hadden het kaatsen op het bleek en even na zitten in de bleek. Ik praat trouwens het liefst op het kaatsveld. Met oude maten en andere bekenden die er ook verstaan van hebben. Soms hebben zo'n hele partij weer bij de kop. Alles wordt weer op naar deur vlooid. Wat was goed en wat ging er verkeerd? Ik kan mij nog hele partijen voor de geest halen. Slag voor slag, kaats voor kaats en alle eenstam. Een sterke verhaal vanzelfs. Daar hangt het kaatsen van aan elkaar. En succes verveelt nooit nou. Er zitten vanzelfs zeurders tussen en daar hoor ik zelf ook wel wat bij. Want kijk, de tactiek is een stuk minder worden vanzelfs. De binnenkaats bij die kunnen maar één kant op uitslaan. Recht. Rechtuit. En het liefst boven. Het is een spultje worden van alles of niks. Slaghengst binnen het, niet anders. Er wordt ommers kwalijk met de hasseskaats, Thomas. En suks mag ik zo krijg zo graag zien, hè? Positie kiezen, hoe wordt er opslagen, hoe wordt er onder een bal schikt. Suks nou? Goedens hebben zo'n verrekt mooi slagje. Een tikje, meer is het niet. Klasse. Wees meteen, die jongen die komt er wel. Dat zie je nou. Zicht op de bal, sterke, lienige, billig, een talentie. Maar ja, het is het spul van vroeger niet meer. Nee, het is niet minder worden, maar wel anders. De wet zei dat het nap het spultje bedurven heeft, maar daar geloof ik eens zo de mieter van. De kaatsers van nou, die hebben een andere techniek van slaan. Dat wordt ook anders opslagen. Zie je niet hem dan nog wel eens een pripper? Of een echte vossenslag? Nee, precies. Maar wat ik wel allemachtig mis, is het praat op het veld. Die levendigiet, de humor. Het is fut, het is een dode boel. Wat hebben wij er wel niet willen gehad er op het sukkelaan. En al op even zitten met de maten in de bocht. Ik ga trouwens nog altijd graag naar Weidem, de Bond, Dronriep of naar Bitgen, kaatsen onder peren. Maar overmorgen is 2 PC. Geweldig. En zo gezellig nou. Het is net een slag die is door de bobbenjagers. Het is het roppen van die maat na zo'n slag. Het is het rennen naar het perk, het praten. Het ruitje van de boom, mijn verdrag. Het is net een feest, bij de willen, bij het winnen. Het dion van de vreugde in de strijd. Want alle dagen kunnen wonderbaar. Het zal bezongen worden in een lied. Het is net de bal die stoerde poppenjagers. Het is het roppen van die maan, ijzerslag. Het is het rennen naar het perk, het praten. Het rijtsen van de ballen, mijn verdrag. Het is net een feest, maar weer bij het winnen. Het dealen van een vreugde in de strijd. Want alle dagen kunnen wonderbare. Het zal bezongen worden in een lied.
Het is het keertje dat hij rekkert. Het is als het leven zelfs, het daast hij in het moed. Wees als verlies, wat zal het lot dus brengen? Het weegt op en alles eb en vloed. Het bloedspul van houden en van heren. De lietse bal, hij rekt het us wat goed. Het is net de gros, die op die nekken hinget. Het in de trien van heid die hem verbiedt. Het binden loeren om het veld, de meesken. Het is het watje bij het libben, reertje wit. Doe die namen roezen op de banken. Doe het zoezen van een bal dicht bij die eer. Dit eer, die vrood, die dij, die libben. En alles valt te plak, wat was nog meer? Het is het keertje dat hij rekkert. Het is als het leven zelfs, het daast hij in het moed. Wees als verlies, wat zal het lot dus brengen? Het weegt op en alles eb en vloed. Het bloedspul van horen en van heren. De lietse bal, hij rekt het dus van goed. Het is het keertje dat hij rekkert. Het is als het leven zelfs, het daast hij in het moed. Wees als verlies, wat zal het lot dus brengen? Het weegt op en alles eb en vloed. Het bloedspul van horen en van heren. De lietse bal, hij rekt het us van goed. Allegaar goed en best, mooi versie, prachtig zongen, maar zo geweldig en gezellig staat het kaatsen er zelfs niet voor. Maar ik kan het de meesten al jaren niet meer bekoren. Ik ben lang trouw bleven. Jarenlang op het brommetje en later in de auto. Sloeg nooit wat over. Maar beste mensen, ik rijd amper de straat uit. Maar het is gebeurd. Het is gebeurd. Ik ga er niet meer in. In 16 ben ik voor het laatst naar de Aldenhoven geweest. Want het kaatsen is mijn kaatsen niet meer. Nee. Zie je, het spul was gebaseerd op kaatsen leggen en het verdedigen daarvan. Vanuit onderleg en overleg en tactisch opereren, nadenken en beheersing van het spul. Maar dat is al lang niet meer zo. Zonder tactische overwegings wordt er louter en alleen op directe ween gespeeld. Op en uit. Maar beste mensen, dat kan niet meer. De Belgen die hebben het tussenspul vernield. De Belgen die hebben het tussenspul doodgemaakt. Ja, goed begrepen, onze Zuiderbroeden niet, de Belgen zelfs niet, maar hun moffen. Die hebben het tussenspul met haar nappen uitvogen. Met een stuk plaat in de wand is elke kaatser een hardrijder in, achterin. Met een stuk blik in de hand kan elke hakkenkruk wel boven. Het is alles of niks, kweer of boven. Maar beste mensen, die moffen die horen in het Belgenlaan thuis. En hier niet op een klooi. Het kaatsen is kaatsen niet meer. De mof is de mof niet meer. En de baal is de baal niet meer. Het karakter van de baal is finaal veranderd. Een baal die waarvan leer maakt. Maar dat is hij al jaren niet meer. Dan kost er even op spooien en vlieben. Kost hem even in het water leggen, zodat hij wat meer gewicht kreeg. En hadden ze een vier van een bal, daar zette Goen gewoon de tanden er even in. Arpie Hiemstra, die had wel eens een stik een beten, ken allegaar niet meer.
Een baal die kon ik zo lekker ruiken, dos. Ken niet meer. Alle balen binnen gelijk. Regen en rachel, ze hebben geen invloed meer op de baal. Ja, hij is hard als een spieker. Een keusstoffene kogel voor de nap. En dat, ja, het doet zeer. Ja, ik geef het toe, het doet hartstikke zeer. Het voelt als ben ik een verrader. En dan heb je zo'n premie als verleden jaar en dan neemt men er niet bij. Dan zit je voor het kiekkassie. Dan zit je te gulden als een klein kind. Als ik eraan denk, dan spatten de tranen mijn nacht in de ogen. Ik heb de vrouw beloofd dat we te garen naar... Maar het kan me niks verdommen. Ik ga er overmorgen maar heen. Gaat zij maar alleen nog naar de peren en buitenpost. Neem dat mapje weer, maatje. Heeg achterin bij Koostra. En verder. En nou, Koostra staat een keer op in de boppen, maar dat zit bij Waarom? Ja, hij wacht op de stuit. Nou, ja. Achterin, goede bal vol, maar helemaal het staat net verkeerd uit. Maar daar is de retourslag van Arjen Adema die dat heel goed twee boekenbal in de Koostra. Terwijl is de hele dag ook het skeertje. Dat is dan toch de druk die dan in vielen. Van die Peertoers meestal die Rick zit op het zoekeland. Ja, die wil wel veel gelijkje, maar leer. De sporter vanuit hun dat de hen aan je basketbal. Ja, later maar is al taakproces het beste bij Sais. Die nou ook weer aan en weer via de league onder de Telegraaf brengen. Sorry. Nee, moet niet. Sais jouwer. Ja. Sais jouwer, hè? Ja. Ja. Voorin, alleen Adema. Matchpoint. Ja. Matchpoint. 400 jouwen en Sais Geliek en alleen Adema op zijn left precies. Wacht ervoor dat... zien Petoer het almaatje kind. Het Petoer van je later maar zit op de Mooi uit. Absoluut. Dat nemen ze net meer van haar na. Maar kies er nog meer. Of gaat de overwinning naar Bouke Triemstra. De opslag is achterin en... Hij is klaar. Hij zit erin. Nee, hij zit erin. Wow, Zo. hij zit erin. Die geliefd. Dat is die geweldig. Het is het feest, hier is het keertje, op net mooie zoeken. Vieren vreugden, alle mensen springen samen uit de boom. Alles koezelt, alles dribbelt, als de bal werd opgepint. Hoera vreugde, roen op vieren, Fransje zongt het meeste lied. Fransje, zong alle keer mij. Let op.
vriendje, dat kind het loeren. Let op. Dit is kiezen, dit is leven, dit is wat u zelf verdient. Het is leidsen, het is koelen, vreugde die je weer verdient. Alle mensen, alle mannen, vieren achter iedereen. Wij ben is met al leven, het is feest verlicht op bed. Goed is het feest, dit is het, morgen uit een mooie zoekelon. Vieren vreugde, alle mensen zingen samen uit de boom. Alles goed, alles deelt, als de bal bij boven in oorlog vreugde, roen op willen, flensje zoekt het winste niet. Dames en heren, beste meisken. De gladiatoren van de vijfde wijze maakt je klaar voor het spannendste onderdeel van deze seizoen. De lotting. Jou een groot applaus. De lotting. Als eerste graag naar voren het parcours van Enno Kingma. Dan stel ik ze om hem voor. Enno Kingma. Reinse Hiemstra. Husselje. Wassenaar. Stop. Kiezen. En dat is, kom maar. Dat is Ordebeeld Ziel en ga erin, jongen. Kom maar, huppakee, tempo. En je hebt je achter hem op, je nog maar. Oh nee, je blauw, je blauw, je blauw. Wacht even, hè. En zij hebben nummer 2. Dan het parcours van Peter van Zuiden. Peter van Zuiden. Allard Hoekstra. Thomas van Zuiden. Kiezen.
En dat is Engelen. Nummer 16. 16. Parcours van Jelte Pieter Dijkstra. Jelte Pieter Dijkstra. Bouke Dijkstra. En Evert Pieter Talsma. Husselje! Stop! Kiezen! En dat is John. Nummer 10. Dat is het toer van Auke Boomsma. Maar Auke Boomsma, Martin Veenstra en Lars Pieter van Straten. Husselje! Stop! Kiezen! Pelsum! En Draven, ja! En dat is nummer 4. De toer van Gert-Anne van der Bos. Matheke Triemstra en Tjissa Steenstra. Husselje! Stop! Kiezen! Beetgem, ja! Dankjewel, man. Nummer 8. De toer van Paul Dijkstra. Magabe Jan van Popta en Stefan van der Meer. Husselje! Wacht even. Stop! Kiezen! En dat is... Middenskeer? Ja, Middenskeer! Zij het nummer 6. 6. De toer van Jelle Attema. Kees van der Skoort en Sjoerd de Jong. Husselje! Stop! Kiezen! Sint-Anne-parochie! Nummer 11. Dan heb ik toer van Elgar Boersma. Maar Hiltje Bosma en Hendrik Bouwhuis die koeien net wezen. Husselje! Stop! Kiezen! Achlem!
nummer 12. 12. Dat is het toer van Arnold Zielstra. Mark Pier Piersma en Hayan Nicolai. Husselje! Stop! Kiezen! En dat is Weesum! Nummer Son. Dan op het toer van Menno van Zwieten. Maar Hilke Bruinsma en Erwin Zielstra. Husselje! Stop! Kiezen! Dront Riep! Numero 4. Dan op het toer van Dirk Edema. Maar Jacob Klaas Heidsma en Patrick Skeepstra. Husselje! Stop! Kiezen! Dron Riep! Wat hè? Donjem! Excuus, beste meisken. Donjem! Ik moet een bril op hebben. Nummer 3. Het parcours van Remmelt Bauma. Marjelte Visser en Willem Heringa. Husselje! Stop! Kiezen! En er stiet op, beste meisken. Fretscher! Ziet wat verstopt. Nummer 1. Parcours Marten Bergsma. Maar Pieter Jan Plat en Jan Schuren. Husselje! Stop! Kiezen! Pijs! Nummer 14. Parcours Patrick van Dellen. Maar Hendrik Jan van der Velde en Alois Vrijtaan. Husselje! Stop! Kiezen! Hitsum!
Zij het nummer 15. Dan op de toer van Bouke Triemstra. Maar Dylan Drent en Hendrik Kootstra. Husselje! Stop! Kiezen! En dat is Marsum! Zij nummer 9. En dan als laatste het parcours dat de keer het zelf won het parcours van Bouke Willem Tuinman. Maar René de Haan en Wieberen Postma. Husselje, stop! Kiezen! En dames en heren, het is Jester Bjerrup. Applaus! Heb ik zin op het klopt. En het klopt. Nummer 13. Oké, je kan hem weer om naar je plakken, man. En dit is de list. Here we go. De list is bekend. Nog 2 nachten en dan is het Safir. De PC. De PC is speciaal. Het mooiste dat er is. Al die meesken op de tribune, de entourage, de spanning op het veld, de vorm van de dag. En mijn grote droom om daar een keer koning te worden. En je wilt misschien het jammer, maar mijn hele leven bestaat uit keertsen. Ik stek als al mijn tier in. Ik win de dag. Trainen, trainen, trainen. Mijn hele familie leeft voor het keertsen. Ik wil de PC eens winnen, voordat mijn beide beppers er net mee binnen. En zij volgen mijn sport secuur. Als ik een keer net win, zou ik mijn beppen dat ik meer trainen moet. Dat vind ik prachtig. Ik heb altijd al honger naar de bal. Altijd al. Ik keertste mijn kastanjes, mijn stoofparkers, mijn huddebaaien uit de tuin van ons beppen. Mijn pingpongbaltjes in de kamer. Als ik op de wc zit, keert ik mijn baltje in de morgen. Keertsen leven trouwens nog altijd. Maar er moet een nieuwe uitdaging in vormen voor betocht worden. Nou, als het op de dwarpen stimuleren wordt, dan komt het wel goed. Maar er moet wel wat verdiend worden. En dat kost tijd en inzet. Ik jou les aan een jonge band in morgenkeertsen. Nou, fantastisch. Zo krijgen ze nog aan het spultje. Leren het slaan, het voetenwerk, het tussenspul, de timing. Het slaan met de verkeerde hand wordt zo op een natuurlijke wijze oefenen. Maar een paar orenhoofdklasses doe ik ook een wallbal. En we doen ook maar een wedstrijden in het buitenland. Die wintertraining is een perfecte tarieding op het echte keertseizoen. Sommige mensen die zeuren wel eens dat het echte keertsen er net meer is.
Ik ga lezen in het Keertsmuseum naar zo'n oud Keertsfilmpje, jongen. Die toppers van Doe, het lijkt me wel ledenkeertjes. Ja, dat komt vanzelfs als ik wel mooi terug de nap. Al is die een stuk liedser worden. Maar ik terug de trainingen van jou te duiven zelfs. Misschien zou het veld wel wat langer maken worden, maar dat denk ik wel eens. Er wordt een soort op een poppenslijn, dat is hij ja. En misschien wat te volle. Dus ik had zelfs wel van het tussen spullen. En dat kan volle effectieve wijzen. Mijn sterkste punt is de opslag. En dat is mooi bepalend voor mijn spul. En hoe stuurt het daar net meer een mooie bal naar het perk te brengen, hè? Nu willen de wereld uitslaan. Keertsen leerst van keertsers. In het begin ga ik een soort van betoefde keertsers opstutsen. En daar heb ik nog altijd een soort profiet van. Maar nou eerst orenmoon. Nog 2 nachten en dan is het Safir. Lip je die libben als het laatste eerst. Wijs op die nieuwst. Want bij elke slag kunnen die kansen keren. Geniet je van de vreugde en het avontuur. Jouw alles was zo in die haast. Jouw alles. Lip je vol vuur rond de laatste slag. En jou nooit oer. Libje, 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 die leven als het laatste eerst. Wijs op die eerpast. Want bij elke slag kunnen die koorsen keren. Geniet je van de vreugde en het avontuur. Jouw alles was toch in die haast. Jouw alles. Libje van vuren door de laatste slag. En jou nooit toe. Het volk zit op de banken om het veld. Het spul niet mij de eind als zal het heven. De keertjes worden waar, elk hart de zieken in. Een slag en nog een slag zist wat beleven. Perk bedwakker vliegen in een wand. Die jermen schotje los, een stille huve. Zist wat beleven. Leven, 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 leven. Die leven als het laatste eerst. Wees op die iepers. Want bij elke slag kunnen die koorsen keren. Geniet je van de vreugde en het avontuur. Ja, alles was toch in die haast. Ja, alles. Leef je van vuren door de laatste slag. En jou nooit doen. Men zucht het, nou is alles onderhand. Er is geen weiderom en het wordt stiller. De bed weer op en al, de tosken op elkaar. In bal, hij zit en dan de willen. Leef je, leef je, leef je, leef je. Te leven als het laatste eerst, wees op die eerpast. Want bij elke slag kunnen die koorsen keren. Geniet je van de vreugde en het avontuur. Ja, alles was al in die haast. Ja, alles. Leef je van vuren door de laatste slag. En jou nooit doen. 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 Vierde finale. Prijsspullen uurtje, nog altijd niet. Ja, en het is weer 0-0. Mooi. Ja. Ik stel dat zijn broer Opslag. Ja. Ik ben de bal. De bal ben ik.
De stilte. Ik lees in die warme haan als in een hoenennest. De rook van zwit. Die spieren spant als stiel. Mijn hoed, die hoed. Ik viel. Heel veelst. Kom, laat mij doen, Chino. Daar lijkt het perk. Jij mij erheen. Ik spot het in haan. Ik giesel je. Mijn wil is wet. Wat doe ik? Voor of achterin? Krijgt u de line? Skrikkeletten? Ripper? Ketser? Ha! Wer is nou Zwetser? Krijgt de let. Want ik ben baas, of net? Doel van Triemstra wint. Want oké, dat is hier van de kanshebbers. Dit is... Nee, dit is, ja, nee. Maar links dit Linda, dat is de vriendin van... Ja, en dit is de vriendin van Hendrik Koorstra. Ja. En ze is weer de zuske van Tisse Steenstra, die in de hele finale raakt. Nou, en dit is helemaal vissen, die bent het er weer. Skiën de fjouwer. Kan het gebeuren? Kan het gebeuren? Ja, je zou ik het over een beetje op het gezicht van Hillebrand Visser. Ja, ik denk dat ik het naar het bolwerk, maar... Dik en ik. Ja, is je dat goed op? Ja. Nee, maar rustig, hoor. Ben jij naar neder? Nee. Nou, verrekt hij misschien net helemaal goed. Nou, sjouwer, let het hem erop houden. Nee, hè? Pak het wel uit. Het zal hem... Flikt het. Nou, zo. Oké, misschien een fjouwer. Ja. Nou. Jelle, jongen. Daar steen je op het D, hè? En daar steen je maar 4 gelijke skin of jou voor. Die later maar. Komt-ie. We hebben al een goede opslag. Is goed. Het zus, ja, held hem om. Held hem om. Ja. Uitslag. Voor of achterin. Ik ga geen kar. Ik word stuurd. Waar kom ik del? Ik weet, bij deze wand wacht het hudde leer dat hammert. On mij lietsem Jimmy roene lief. Een duzeling. Rotatie. De pine nou het slaan. Waar vleer ik hinnen? In kugelsfeert stieg ik omheeg. Het veld wordt een tekkentje. Ik ben de bal. De bal ben ik. De meesken roppen als ik oer de boppen vliegen. Verdeer delplof tussen bank en skonk. Hoe het spul en hoe boekslagen en opslagmissers. En, ach ja. Je zit alles in. Dit is wat Keertsen is. Oh, mooi maak het. Zit er per zin, maar jij laat hem maar. Ja. 22 hier. Maar wel op de finale. Hè. En dan kunnen misschien wel allemaal. Oh, shit. Zo! Dit is het wel. Goed boppen. Zo is hij nog, hè. Zo. Even zag van. Ja, hallo. Ja. Hallo, we zijn er nog. Ja, goed. 12 mis en... Ja, weer waarom, ja? En het mooie, kracht. op het moment dat hij hem rekken, zit hij al, hoppa, weg. Ja, ik vind het mooi. Ik had een beskier, een rustige jongen. Ja. Maar hij is goed vrij. Ja. Ik denk net dat er iemand is die het hem miskunt. Nee, nooit. Nou, dat bij nooit. Ik was daar trouwens, maar... Nee, met deze helemaal niet. Nee, hè. Nee, alles zou je net. Kom. Ja. Jouw gelijk. Het had alles in hem om een alles onderhangwedstrijd te krijgen. Wordt het hem dat ook. Dus dus is het weer het parcours van Bouke Triemstra. Toch favoriet een parcours dat weer voor de tweede keer op een matchpunt komt. En voor de tweede keer is hij op de eer. Maar op al die oren beslissende momenten, deze dag. Wie zij erbij. Wie zij beslissend. Ja, later maar, Hillebrand Visser. En niet Jacob was Heijsma. Hij had wel een heel soort boetenslaan in deze finale. Dat wel. Ja. 15 maar liefst. Maar oké, dat mag ik bij zeggen dat hij de hele dag vaak beslissend is op beslissende momenten. Vliegend. Dat nou weet wel. Ja. Saai zitboom. Het is een historisch mooie dag wat dat betreft verder. Het is spannend, een soort vierweersing gelijken. En ik nou weer. En wordt het alles onderhang of wordt het de overwinning van het parcours van Bouke Triemstra. De bal is in voor Ima. Koorstra gaat er nu terug. En daar is hij dan. 4 eerste gelijk. En 6 gelijk. Alles onderhang in deze 164ste editie van de PC. Daar ben je op hoogje. Ja, Voeske, hoppa.
Ja. Je bloed is zo rustig. Een familieleden op de tribune die springen. Ja, ik zou tot er onder een het dak. ik zou dat wel een keer googlen haast ongeveer. Nou, shit, dat ben Maarten. Ja. Oh, Ja. wow. Wie doet het? Ja. Zie laatste per se, daarachter. Aliana Adema. Of zet maar op, hoor, niks spul. Ja. Nee, natuurlijk net. Een winnaar komen. Ja, altijd. Maar oh. Oké, nou, dan komt de focus ernaast. Bij Jelle Atema, de man uit Skuzem, iets in Huizen. 4 weers gelijk en 6 gelijk. De concentratie, hij let onthoudt er alles van hem aanglieden. Hij is cool. Is hij dat nou ik nog? De bal is in elk geval in. En Costa staat er nu voor de keers. Ja, en voor de keers is net een hele dikke. Oh, jongen. Het is dan net hier. Het is dan net hier. Is hij hard gewoon op de stoel? Siepie. Oh, jongen. Het is je bij best op. Laatste slag. Het grote wachtje komt. De vreemde stilte op het veld. En er weer in op een boppen. Het praten. Ik ging er van haan naar haan. Ik werd weren. Ik werd hifke. Er wordt op mij vlieben. Het maakt het niet week. Ik werd ze in een wang houden. Ik werd tuten. Even maar. Ik ben een bal. De bal ben ik. Ik bewaar je mij in het perk. Hey daar. Op die net al te dikke keerts is het. Wouter Triemstra, de bal nou bij Jacob das Heijsma. En hij doet het neer. Wouter Triemstra pakt hem. Massief de Koeman, Aliana Adema. En Hendrik Koenstra. En Aliana Adema neemt de afstier van de PC en van de keersport. Voor een overwinning op de PC. Het is het ideale scenario van de man uit Verhinder, Duzem en nou uit Grauw. Zong hem je juichen. En dit liet het mij de koning Joet. Dit is Dirk, bij Hendrik Koenstra. Nou. Ja, die krijgt natuurlijk. Maar zelfs van zijn vriendinnen. Ja. Van zijn vriendinnen en van zijn familie. Oh, jongen, Boutje. Jongen. Ja, dit is mooi.
Hebben we al lood? Ja, we hebben lood. Mensen, er zijn nog 3 kransen. En die zijn... nee, er zijn nog 3 kransen. En die worden uit Utrecht onder tekstschrijver en regisseur Boukje Wietsma, Romke Toring en uw speciale gast, commissaris van de Koning, Arno Brok. Oh, die hebben ik al omloop. Ik zou zeggen, namens de PC, namens de stichting die dit organiseert heeft, tot aan op de Keersvelden. Hey daar!